Good morning. I need this and this to make this. And I need a horse and a foal. Hey, Sally. And Elvis. Hey, Elvis. There they are. Oh. I think he can trot very good. Oh, be careful. Just like his mom. Oh, man. Oh. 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 Kiki vet! Nee. Oh, maar. Oh. Oh, maar. Oh. Raf. Beauty. Hey, you did a great job. Hey, goed zo. Goed zo, hey. Elvis. Hey. Oh, oh, oh. Hey, goed zo.
In baan 1 staat catalogus nummer 120, een bijschrijving in het programma. 120 is Tekla van Goenka Miede. Geboren 29 april 2022 en de vader is Jurre, moeders vader Tjalle, gefokt en in eigendom van H.R. Brandsma. Deelnemers van de Merrie en Heemsteveulens. Er wordt op u gewacht bij ring 3. Ik schat dat de Heemsteveulen nog gekeurd moeten worden. Heemsteveulen eigenaren. Er wordt op u gewacht in ring 3. Dan op kop op deze rubriek 120. Ook een merrie die goed in verhouding staat. Voldoende lang gelijnd, sprekend hoofd, goede halsvorm, goede lengte in de hals. Sterke bovenlijn, kruis goed gelegen, voldoende lengte erin.
Beenwerk straalt ook veel kwaliteit uit, ook fijn beenwerk. In de stap dan zien we een goede ruimte, stapt ook goed door het lichaam. Laat ook een takmatige stap zien. In de draf dan zien we wel voldoende buiging in het achterbeen. Ook deze merrie zou wat meer in balans kunnen draven nog. Maar in zijn totaliteit ook goed voor ster, tweede premie. Eigenaren van harte. Rijntje, Sally en Elvis. And here I am with Gijsie and Tyrone. And last night it finally rained again. So the grass will grow more and more. Peach, Spidey, and Glendy. Hey, hello. Is it Yveske? I think Yveske and Blomke and Bella are watching Elvis. Hey, Boukje. Hi. Boukje is doing much better than last week. So, it's okay again. Blomke. Hey. Bella. Hey, Yveske.
Elvis, Rijntje en Sally. And I wanna look at Rijntje if she's having her fall soon. But when I walk there, I think Elvis is stand up. But I try. Hey Sally. That's what I mean. Hey jongen. Sally. En Rijntje. Hey. How you doing? Okay, I know what she's doing. That's what she's doing. No. Oh, this look. Sorry, I did. Oh. Hey. So. Thank you. Thank you, Rijntje. There. Hi. Hoi. Goed bezig. Hey, Sally, Elvis en Rijntje. Hey, Rijntje. No, not yet. Sally, Elvis.
Tyrone. Oh, Raisi. Then I come with you. Hey. Goed zo. Nee, in de box. Kom op. Hey. Kleintje. Goed zo. Brave. Belja? Oh, they look strange. Come on. Hey, Belja. Duits, Belja, Adeline. No? And they do that because of the dogs. Hey Kiki. Hey Joeke.